Jij moet voor eeuwig verloren gaan. Jij moet gestraft worden voor jouw zonde. Maar iemand anders kwam in jouw plaats. En hij zegt, ik zal het betalen. Ik kan het. De Heer Jezus nam jouw straf op zich. Hij legt een verhaaltje daar van mevrouw de Wit. Dat is een henentje, een witte hen, een kip, met haar kijkentjes. En als je zo'n voorbeeld ook aan kinderen doorgeeft, begrijpen ze daar iets van. Dit was bij een boerderij geweest. En daar kwam een veldbrand en de henen en de kuikens, die waren buiten in het veld. In de veldbrand. En de volgende ochtend ging de boer zijn geliefde henentje zoeken. Ik kon haar niet vinden, zag ik, oh hier is hij. Helemaal verbrand. Of erg, lag 2 kuikens ook naast haar. Toen hij dat al verkoold lichaampje van dat henentje opgenomen heeft. Toen kwam de rest van de kijkers van haar vandaan. Nog niet. Zij heeft de kijkers bij zich geroepen. De eigenwijze kijkers die dachten, die zijn omgekomen. Maar zij heeft de straf genomen. Zij heeft de hitte genomen. Omdat zij de kijkers heeft. Dat is een verhaal ook van een Chinese tweeling. Een identieke tweeling wat in China geleefd hadden. En de een was een gelovige en de ander was echt een boef. En dan gebeurt ooit een tijd dat de niet-gelovige broer, de schurk, de boef, hoe je hem ook al noemt, iemand neergestoken heeft en het bloed was over zich. En hij rende naar zijn broer wat de gelovige is. En hij bonst aan de deur en hij zegt, help, de politie zit daar achteraan, ik heb niemand neergestoken, ik ben zeker hij is dood. En zijn gelovige broer zegt, kom met de deur dicht. Hij zegt, doe je kleding uit. Doe mijn kleding aan. En hij ging in de kast in. Hij dacht, waarom moet ik dat doen? Oh, hij gaat zeker mijn oude kleren wegdoen of zo. En inderdaad, de politie kwam eraan. En een hele herrie hoorde die broer aan uit de kast waar hij zich verstopt had. En hij kwam daar binnen. En hij zag, hier lag de kleding wat mijn broer aan had. Maar waar is mijn oude kleding, de bloedige kleding? Toen realiseerde hij, zijn broer heeft zijn bebloede kleding aangedaan. Hij werd gepakt en terechtgesteld. Dat is om de schuld van iemand op jou te nemen, al ben je onschuldig. De Heer Jezus heeft gezegd, straf mij, Vader. Kruis en opstanding. Heel belangrijk om te vertellen. Hij heeft het gedaan door aan het kruis te sterven. Maar hij is bewezen dat God zijn betaling geaccepteerd heeft door hij kon opstaan uit de dood. Kinderen dat begrijpen, doorgeven. Hemelvaart en leven. En hij leeft nu. Ik moet net iets sneller gaan zien de tijd. En nou komt de vraag. En dat is namelijk voor mij een van de belangrijkste. Als hij dit gedaan heeft, wat zegt het mij? En ik wil u vandaag waarschuwen, dan komen 2 lijnen. En u zal niet geloven hoe sterk de eerste lijn wordt. En dat is de alverzoening. De Heer Jezus aan de kruis gestorven voor allemaal en allemaal gaan u gered worden. Je moet de mensen niet zeggen, je bent gered. Doe allemaal. En de andere is, jij moet vooral weten of je uitverkoren bent. Dat is ook nogal een moeilijke uitverkiezing, geloof ik, 100%. Maar niet dat wij moeten op de troon van de Heer gaan zitten en zeggen van, jij moet eerst weten of je uitverkoren bent. Dat doet de Heer Jezus. Nou, hij zegt, kom. De mensen die komen zullen, dit zijn de mensen die wel door de Heer getrokken worden. Maar ik heb soms een idee dat wij denken dat wij kunnen onderscheiden wie zijn de mensen. Dat kunnen we niet. Je brengt het evangelie, jij verkondigt het en je nodigheid komt tot God. Beleid je zonde. Vraag hem jouw zonde te vergeven. Ga tot hem. Dat is het evangelie. Kom dan mij toe allemaal
als je achter de schermen gaat kijken, je ziet als in Deuteronomium 29 staat dat zegt de verborgen dingen, dat zijn voor God. De geopenbaarde dingen, dat zijn voor ons. Dit is niet geopenbaard wie uitverkoren is en wie niet. En wij bemoeien ons dag en nacht met die moeilijke vraagstukken, terwijl het evangelie zo duidelijk is. En weet je wat was de eerste boodschap van de Heer Jezus? Zijn eerste preek. Bekeer jou en geloof in het evangelie. Dat is precies wat wij gaan doen. Bekeer jou, geloof in het evangelie. En daarom komen wij bij de belangrijkste bladzijde. En dat is dit. En nu moet je mij vanavond heel goed proberen begrijpen. Om in de hemel te komen heb jij, om bij God te komen, een brandschoon leven nodig. Nou zijn er twee modellen. Twee manieren hoe je het evangelie aan de kind kan uitleggen. En dan moet je goed gaan onderscheiden vanavond wat ik wil overleggen. De ene is dat je zegt, Heer, geef mij een nieuw hartje en was mijn hartje schoon. Nou, ik denk nou als een kind. Dus het kind gaat en zegt, Heer, geef mij rein hartje, vergeef al mijn zonden. En ik kan aan een kind zeggen, als hij het vraagt, doet de Heer Jezus het ook. Als wij onze zonden belijden, hij is getrouwd rechtvaardig om onze zonden te vergeven en van alle ongerechtigheid of te reinigen. Hij doet het. En dan loopt dat kind de kamer uit, volgende dag. En broertje en zusje doet vervelend en hij verliest hij meer en hij bent boos. Dus het hartje is weer. Waar is dit? Nou. Maar vanavond komt dat kind weer en zegt, Heer Jezus, wil u mij rein hartje geven, wil u mijn leven komen, wil u mij een kind maken. En de spiraal gaat naar beneden, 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 beneden. Want het kind en heel veel volwassenen begrijpen niet wat rechtvaardiging uit dit geloof is. Ze zijn bezig met reinigen in heiligdom. Wat wij aan kinderen moeten uitleggen is rechtvaardigen door het geloof. En om dit te begrijpen heb ik hier een lijst wat ik hier wil doorgeven. Wat is het verschil tussen rechtvaardigen en heiligen? Weet je dat? Als ik nou u moet vragen, wat zegt rechtvaardigen voor u en wat zegt heiligen voor u? Kunt u dingen op een rij zetten? Begrijpen? Want als je op het reinigingsmodel gaat, dit is zoals ik door de Heer Jezus kon wassen mijn hart. En hij maakt mij, ja, hij was mij schoon. En straks zondig ik weer. Nou, dan moet ik weer vragen en zo blijf ik. En dus alsof de Heer Jezus de hele tijd zegt, Heer Jezus, kom in mijn leven. En dan kom je in. En dan sta ik weer bij de Heer Jezus komt. En hoe moet je dan mee omgaan? Hoe moet je het begrijpen? Rechtvaardigen, en dit is wat voor de reformatie en voor Luther de mensen het kwartje ging vallen. En de Heilige Geest heeft ze dat uitgelegd en ze begrepen dat. Rechtvaardigen, ik zie het niet scherp. Rechtvaardiging is een ogenblikkelijke daad. Wat God doet. Toezegt. Dus begrijp je als ik zeg, een juridische begrip. En om deze uit te leggen is de volgende. Laat ik niet zeggen, rechtvaardiging is ogenblikkelijk, dus volkomen. Heiliging is het proces, stappen, gradaties. Op de 6 februari 1982 stond ik voor de kansel. En in Zuid-Afrika, als je trouwt, gehuwd wordt, dan gebeurt alles in de kerk. De dominee is ook een commissaris van ede, dus de wettelijke aspect gebeurt in de kerk. Je hoeft niet naar de gemeente te gaan, het gebeurt alles. Voor mij prachtig, je hoeft niet naar de burgerlijke stand, want de burgerlijke stand is in de kerk. En weet je wat gebeurt? Het was ongeveer bij 4:10. Toen zei mijn collega uit Zuid-Afrika, ik verklaar jullie wettiglijk man en vrouw. Nou gebeurt er meest wonderbaarlijke dingen. Ik werd direct ouder, ik krijg een mooi buikje, de haren
zag er echt getrouwd uit. Binnen een paar seconden. Geloof je dat? Nee. Dit werd mij toegezegd. Ik zal dan. Nu ben ik gehuwd. Dit werd gezegd, jij bent getrouwd. Ik moet je eerlijk zeggen, daar is niks in mij veranderd. Behalve dat ik realiseer, als ik nou van haar af moet ik scheiden. Maar ik ook niet. Ik hou het van haar. Geweldig, ik ben getrouwd. Maar ik kan u zeggen, tot vandaag de dag leer ik wat het is om een goede man vooraf te zijn. Dit werd mij toegezegd in 1982. Je bent nu getrouwd. En ik leer tot vandaag nog steeds meer om een goede man te zijn. Rechtvaardiging is wanneer God zegt, vergeven. Al ben je de grootste zondaar, ik kijk naar jou, alle zonden zijn vergeven. En heiliging is dat hij aan jou wil leren dat jij wordt wie jij reeds bent. En Christus. Het verandert niks aan de persoon, jij wordt verklaard, maar heiliging of heilig maken, dit maken is jij wordt steeds meer wie je bent. Probeer maar te denken, u gaat iemand hier van de straat halen, heel veel anders zwerfjongetje uit Oost-Europa. U accepteert hem, u adopteert hem en u gaat aan tafel zitten en een jongetje begint gewoon te wil eten. Hier, ja, wij ben ik eerst. En weet je, wij eten met een wezenlijk volk. Je weet, mijn kind, ik heb jou wetelijk aangenomen, maar zo doen wij het niet hier. Dat is het verschil. Dit is meer van, jij bent het vergeven, maar jouw schuld is betaald. En God zegt, hij verwijdert jouw zonde zo ver als de oosten van de westen. Ik wil je vragen, waarom zegt God niet woord in het zuid? Heb je al gezien als je nou zou beginnen en je gaat noord bewegen, dan gaat hij nou hier over naar Scandinavië en je begint noord en dan komt hij boven en dan begint je zuid bewegen, aan de kant af. En dan komt hij bij de Zuidpool en dan gaat hij onderop en dan gaat hij weer noord. Dus noord wordt zuid en zuid wordt noord. Maar wist je, als je oost gaat en je vliegt, dan blijf je aanhoudend oost vliegen en je komt nooit bij deze uit. En dan zegt hij hier even verwijder, zo ver als de oosten van de westen. Geweldig. Je wordt vergeven en iedere dag vindt het plaats wanneer je weer leert, ik heb gezondigd. Ik heb iets fout gedaan. Je is steeds bezig om te leren. Dus het gaat over jouw stand voor Christus en het gaat over jouw staat voor Christus. Jij bent als Christus, jij wordt wie jij bent. Je wordt gezien als in Christus. Nou, en waar staat het? Ik ga iets. Dus rechtvaardiging is Gods vrije genade waarin hij al onze zonden vergeeft. Ons ziet als volkomen gerechtvaardigd, omdat de rechtvaardigheid van Christus aan ons is toegerekend, die ontvangen wordt door het geloof in Christus. Dat zijn een paar wijkers. Mensen, als u mij vraagt, begrijp je dat? Dan zeg ik nee. Ik kan niet begrijpen waarom God goddeloze mensen die tot hem komen en zeggen, vergeef mij zonde. Neem mij als uw kind aan en ik geloof dat de Heer Jezus aan het kruis voor mij gestorven is, dat God iemand rechtvaardig verklaart. Maar hij doet het. Dit is rechtvaardiging door dit geloof. Nou, komt hij bij je winterbladzijde, dan kinderen. Het is nog wel iets om dit aan kinderen uit te leggen. Maar gelijk, hoe gaat hij dit uitleggen? Als jij kind van God wil worden, als jij wil afkomen van je zonde, dan heb je een brandschoon leven nodig. Dan weet ik het slecht nieuws voor jou.
Er is niemand in de wereld